Zo, dat wie wel. We hebben vorige week verteld dat we met de 16e aflevering het digitale asje laten willen. Maar waar doen we dat, Bouke? Dat doen we dit keer wel een schusterblok in de Westerijn. En Bouke, waar gaan we heen? Hier show van heel TB hoe die digitale snelweg online wordt wat betreft de glasspelen. En dat is Kabel Noord uit. Dat is van Kabel Noord. En verder? Hier is het hoofdkantoor van de RTV NOS. Ja, en we doen 3 in 1 hebben we verteld. En dan als laatste komen. Nou, we laten dus wat moois aanpassen bij Zakenstad. Bij Zakenstad. Want dat is echt heel belangrijk voor de Westerijn en de handel. Ja, kinderbest. Dus de 16e aflevering vanuit de Westerijn. Ja, heren. Hoi! Hey, Anthony! Zit al? Kom maar zitten. Het ken het mooi, Tarelijk. Nou, hartstikke goed. Goedemorgen. Hoi. Goedemorgen. Nick, waar ben je? We staan hier in Zwaagwesteinde bij het popstation. Dat is het centrale punt van ons glasvezelnetwerk in het dorp Zwaagwesteinde. En hier komen alle aansluitingen binnen. Alle aansluitingen van alle mensen in het hele dorp komen hier bij elkaar. Ja, wij zijn heel nieuwsgierig hoe dat gaat. Ja, gaan we bekijken. Doe maar. Er is Kabel Noord op dit stuit met Waande in de regio. Wij zijn glasvezel aan het aanleggen. Dat doet de aannemer voor ons, van Gelder Telecom. En wij zijn de grote dorpen allemaal aan het voorzien van glasvezel naar de woningen toe. En waarom is glasvezel zo belangrijk? Glasvezel is een hele nieuwe techniek om signalen over te transporteren. Dat heeft veel voordelen ten opzichte van koper, wat we vroeger gebruiken. En voor de toekomst, om daarvoor klaar te zijn, is het van belang dat alle woningen op dat glasvezelnetwerk zitten. Hier is Bouw. Hier is het. Hey. Die auto is van Kabel Noord wel. Je bent op de zitten maar wij. Ja, wie wil graag zien hoe ze die glasvezel naar de wenningen brengen. Die krant hebben we gekregen en daar hebben we in ombladen, maar het ligt in de volle maar dan ken je dat. Wie wil hier even zien? Wie wil erheen? Ja, dan hebben we die man. Ja. Wat ben je hier correct ontwan? Wij zijn hier de glasvezelkabel aan het aanleggen voor Kabel Noord. We beginnen met schouwen. Voordat we hier zijn begonnen hebben we alle woningen geschouwd. Bij alle mensen aangebeld, geïnventariseerd waar de kabel naar binnen moet komen, waar de aansluiting binnen in de woning moet komen. Vragen of de bewoners akkoord zijn met de werkzaamheden die wij gaan uitvoeren. Daarna gaan we verder met het graven van de geulen, zoals we hierachter ook kunnen zien. Dat doen we door middel van minigravers en ook tuinboringen. Dan gaan we met een raket onder de tuin door. En daardoor zo min mogelijk schade aan de tuin voor de bewoners proberen te veroorzaken. Als de geulen gegraven zijn en de tuinboringen zijn gemaakt, dan trekken wij de kabels en de leidingen. Die sluiten we aan op de area-pop. En als laatste sluiten wij ook de kabels aan in de woningen en dan monteren wij de glasvezelaansluiting in de woning. En die wordt dan ook direct geactiveerd en dan hebben de mensen dezelfde diensten die ze nou ook van Kabel Noord hebben. Die pop-up area, wat is dat? Dat is het wijkcentrum, het wijkcentrale van Kabel Noord. Vanuit daar worden alle woningen hier in de Westerijn gevoed. Glasvezel biedt de mensen veel meer snelheid op internet. We hebben nu als basis snelheid 20 MB download en dat gaat naar 50. Maar de upload gaat ook naar 50 en dat is nu maar 2. Dus dat wordt veel sneller als je bijvoorbeeld filmpjes of foto's ergens naartoe wilt sturen. Dat verschil merk je echt heel goed. Krijgt eigenlijk het boetengebied snel internet? Ja, als het aan Kabel Noord ligt wel. Alleen dat kost natuurlijk ook weer de nodige geld en daar moeten we nog een regeling voor treffen. Dus we zijn nu op zoek naar de financiering van de aanleg van het buitengebied. Maar ik verwacht dat we dat deze zomer klaar krijgen en dat we dan volgend jaar beginnen met de aanleg van de rest. Ja, en binnenmeesting is verplicht dat glasvezel van je hem af te nemen, want het wordt elke wenning online. Ja, wij komen graag bij iedereen binnen met een aansluiting, maar het is niet gezegd dat mensen dan verplicht zijn om Kabel Noord producten te nemen. Je bent projectleider, wat houdt die functie correct in? Projectleider dan betekent dat je verantwoordelijk bent voor het project, de voortgang van het project, het aansturen van het projectteam en de daarbij behorende mensen. Communicatie houden met alle stakeholders, met de opdrachtgever, met Kabel Noord, ook met de gemeente Dantwerpen-Deel. Ook met onze interne organisatie, zeg maar de linking pin in het project. Ja,
Ja, de linking pin. En kan die vertellen hoe groot deze klus voor je is? Hier in de Westerheen sluiten we bijna 2000 woningen aan. Dat houdt in dat we ongeveer 28 kilometer gaan graven en 22 kilometer met die tuinboringen gaan uitvoeren. En hoe spannend is dat, zo'n grote klus? Ja, dat is voor Kabel Noord toch wel uniek. We zijn natuurlijk heel langzaam gegroeid over die 35 jaar die we al bestaan. En nu gaan we in één klap, in een paar jaar tijd, gaan we al die aansluitingen vervangen. Dus dat is voor ons echt wel een heel grote klus, ja. En waarom is Kabel Noord zo'n uniek bedrijf? Wij zijn uniek omdat we eigenlijk bij deze regio horen alleen maar in Noordoost-Friesland werken. Voor de mensen en voor de bedrijven in deze regio aan het werk zijn. En daar dus ook dingen voor doen. Niet alleen glasvezel, maar we hebben bijvoorbeeld ook nu een actie voor elkaar om te zorgen dat de mensen ook invloed hebben op de sponsoring die we doen. Want we steunen ook vaak de lokale festiviteiten en evenementen. Ja, en dan nog even naar je 1 oktober, naar je Vooruit mij de Handel. Liek het mij dat Jim er ook binnen? Tuurlijk staan wij ook op de centrale als op 1 oktober, zeker. Daar zijn we van de partij. En weet je al wat je hem doet of is het nog een verrassing? Nou, we zijn nog druk bezig met een aantal dingen uit te werken. Dus we kunnen nog niet precies zeggen wat we gaan doen. Maar kom gerust kijken, want ik kan je verzekeren dat het leuk wordt. Waarom wou je haar? Du hast contact in lijn bouwen, maar waarom moesten we je haar? Ja, het is baas mee, maar die ken ik ook niet. Hey, wacht even. Hey, let hier in vrede. Hey, Goedemorgen. Het is baas met zich. Zo stuur ik helpen kennen. Ja, natuurlijk, dat kan. Mij wil even mij herinneren. Goedemorgen. Bouke. Ties. Hoi, Willem, Ties. Mooi dat we hier winnen. Wat is die grap, man? Ja, hè? Ja. Nou, nooit eerder geweest dan? Nooit in Griezen van Lenen, maar bij mij wel even omstruinen, want Ja, natuurlijk. Een beetje wat nee voor u zo ook net lembaar, hè? We zijn hier bij de zakenstore in de Westerheen. Hoeveel filialen heb je hem eens? We hebben hier 14 filialen in de provincie Friesland. Dus, en een webshop hebben we erbij. 14 filialen en een webshop, dat is een heel soort. Hoe ben je hem eens begonnen? Het is hier in de Westerheen ontstaan, bijna 40 jaar lang. Ik denk in 1970, dus volgend jaar bestaan we 40 jaar. En vroeger daarvoorheen weer een textielfabriek van Bakova. En mijn heid is dit begonnen. Maar deze winkel is de eerste en langzaam is alles uitgebreid. Hoe soort meewerkers heb je hem eens in die 14 filialen? Nou ja, we zitten nu een beetje in de zomerperiode, dus ik wat vakantiekrachten erbij. Maar gemiddeld een beetje om en bij de 150 mensen. Ja, een soort collega's, landelijke ketens die had dreig. Hoe had je hem de holle boppen wetter gehouden? Nou ja, ik denk een beetje gewoon blijven, denk ik. Gewoon de nuchterheid van deze regio, denk ik. En ja, dingen doen wat je goed in bent. Dus gewoon een breed assortiment eigenlijk voor het publiek wat in deze regio woont. Ik denk dat dat eigenlijk een kracht is en een heel breed assortiment. Dus voor dames, heren, ben, squon. Dus het totaalpakket. We proberen natuurlijk altijd deskundig advies te aan. Dus dat de medewerkers goed opleid binnen en de mensen een eerlijk en goed advies aan kennen. Is dat ook een voordeel wat je hem hebt bij een fysieke winkel? Ja, als je zo naar een webshop dekt, is dat advies net jou? Nee, jullie ook zelf wel een beetje in de combinatie van een webshop en een winkel. Wij zeggen wel steeds meer mensen die van tevoren eigenlijk oriënteren op de webshop. En daarna dan in de winkel weer omkomen om toch de producten even te vielen en te zien. Maar je bent net benauwd dat de fysieke winkels dat we hier instochen, dat die echt voortgaat. Nee, ik denk wel dat het internet tussen de 20 en de 30% ooit oernemen zal. Dat leeuw ik wel. Maar er zijn altijd mensen die hebben behoefte aan een fysieke winkel om toch echt de producten te zien en te vielen en passen. En ja, je moet het toch altijd weer omsturen. Dus ik altijd weer een gang naar het postkantoor natuurlijk. Ja, zakenstore is een begrip in Friesland, maar alleen nog in Friesland. Waarom verrijd je hem net uit naar de rest van het land? Ja, het is echt een beetje een keuze geweest van, ja, je kent net alles goed doen. Dus wij hebben het gevoel dat we in Friesland, echt met de namen die we hebben, dat we daar meer slagingskans hadden dan in de rest van Nederland. Je bent actief in het gebied dat de centrale as nou leidt. Wat voor invloed
had het op je bedrijf? Ik denk dat het voor de klanten misschien net een hele product maakt, maar ik denk wel, we hebben natuurlijk ook een logistiek, dus we moeten de winkels bevoorraden. En het centrale magazine hebben we hier in de Westerijn, dus wij rijden sneller de centrale as op en dan ben we sneller bij de winkels, dus dat is een voordeel. De basis die leidt in de Westerijn, het dorp van de Keepje. Ja, je hebt toch op 1 oktober, dus ik wil mij vooruit naar de handel, liek het me. Het is wel de bedoeling, ja. We zijn nog even nagetekend hoe we dat even een invulling aanstellen. Dus ja, we zijn benieuwd wat het wordt. En ik hoop dat er een product kan komen. En nou ja, waar een beetje mij werkt, dan mag het zeker een groot succes worden. Ja, dat is ook lekker hoor. Nee, ik denk dat het altijd mooi is. Het is het net. Zo. We gaan een hele rondrit door de Westerijn om. Dit is het einde alweer van het 16e journaal. En wat vond je ervan, Bouwer? Nou, die halve uurtjes misschien wel. Wat in de groen gebeurt, werd mensen niet een weet van gaan. Ja, de glasvezel van Kabel Noord. Zakenstoor. Zakenstoor. En eigenlijk uw eigen lokale omroep, RTV, NOF. Hier in de Westerijn, de thuisbasis daarvan. Hé Paken, Ja. heb je er nog wat? Wat is er welk? Wat is er nog hoor? Bedronken en dan zeg je nog op je aan. Oh, ja, gaan we helemaal vergeten, Bouwer. de prijsserie. Dus, we gaan nog wel wat bedrijven nodig. We zijn al over de helft, maar op dit adres vooruit met de handel.frl. Daar kunnen ze zich op je aan en we showen je hem opgaven graag te meten. Ja, en Willem, voor de reclamecaravan hebben we echt nog een paar plaatjes in. Dat rent heel rond, maar waar naar mij wel wat erbij waren. Show vooral in op uw website. Bedankt voor het zien, graag naar een andere keer. Goed, ja.